Ik had zijn tekening. Ja, wat kent zich eigenlijk? Helemaal niks, man. Nee, dat is hier. Ja, de andere kant. Jongen. Jongens, wat is er aan de hand? Lukt niet. Dit is de vierstand. Dit is de vierstand. Ja, dat moet weer. Jongens, als je het nou eerder had gezegd, misschien kan hij ook wel helpen. Hè? Ja jongens, sorry, vandaag. Nee. De goede vierstand. Goede volgers alles geven tijd. De vriendschap voor het leven tijd. Lukt het hier, hè? Peppy? Huh?